Ze komen op als echte sterren. Onder de voetballertjes vinden we Marije Muizer van Ljouwert, Olve Ier en neffens mensen die dat weten kennen, een groot talent. Joet is een spannende dij. Ze kende mem on haar dochter Sjen. Ze friemelt aan haar broekje. Dat doet ze altijd met de wedstrijden. En als het heel spannend is, dan zit ze altijd aan haar broekje te friemelen. Ja. Alle jongens en famkes onder de tredje hier die dromen van een carrière als prof. Ze willen Joet in Meppel beoordelen door 4 scouts van SC Heerenveen. Die letten op tactiek, techniek en snelheid. Ja, de scouts komen nu echt naar je kijken. Want bij een toernooi zeggen ze een week later bijvoorbeeld. En nu weet je echt dat ze kijken. Een Arjen Robben heeft die jongen? Ik ga nog geen Arjen Robben jongen. En je zou zeggen, Arjen Robben, dat is natuurlijk een uitzonderlijk talent. Nou, daar ben er net zo vol van. Dus die vinden we hier net. Daar ben ik heel eerlijk in. Marije had 4-4 lijn voor altijd een vriendschap sletten bij de bal. De voetbalster van Leovardia kent er net mee zonder. Een Skofkelien moest ze 4 weken stilzitten vanwege een meniscusblessure. 4 weken lang wie ze chagrijnig. Ze ademt het. Ze is altijd met de bal bezig. En ze geeft zich voor alles op wat met voetbal eigenlijk ook te maken heeft. Want Marije, dat is een famke met een missie die het hut werkt om een toekomst in grote stadions. Wat is jouw droom? Om profvoetballer te worden. En waar? Bij Real Madrid.